is maandag 26 september. Welkom bij Rijnmond Nieuws. Volgens de moskee in Maassluis had de gemeente eerder hard moeten optreden tegen opgeschoten jeugd. Kantine Hockeyclub Feyenoord leeggeroofd en kort en klein geslagen. En 90 jaar en nog een balletje slaan? Het kan. En dan alvast het weer voor morgen. Dinsdag zijn er zonnige perioden en het blijft overal droog. De wind waait uit het zuidwesten en is matig van kracht. In de middag loopt de temperatuur op naar maximaal 21 graden. De problemen met overlastgevende jongeren in de Maassluisse burgemeestersbuurt komen door slap optreden van de gemeente. Dat zegt de voorzitter van de moskee in de wijk. Hij vindt dat de gemeente met het jongerenwerk veel sneller actie moet ondernemen als de jongens niets willen en ontsporen. Het was een heftig weekend voor de bewoners van de burgemeesterswijk in Maassluis. Afgelopen vrijdag gooiden jongeren ramen van bewoners in na eerdere confrontaties. Afgelopen zaterdagavond gingen wijkbewoners de straat op om hun onvrede over de hangjongeren te uiten. Sinds die tijd is het rustig. Er is nu een noodbevel en buurtvaders vanuit de moskee lopen nu hun rondes om zo te proberen erger te voorkomen. Het is heel erg vervelend dat dat incident is geweest. Daarvan hebben wij als vaders, als moskee gezegd, als gemeenschap, van tot hier en niet verder. Daarom hebben we ook tegen de jongens gezegd, niemand gaat die wijk meer in. Eigenlijk hebben zij het recht om door die wijk te lopen. Maar gewoon, mijd gewoon even die wijk. En wij roepen ook de bewoners op. Zorg ervoor dat je dus ook geen dingen meer tegen de jongens zegt. Gewoon even allemaal terug naar achteren. En we gaan er met z'n allen voor zorgen dat een keer ophoudt. Volgens buurtbewoners is het een relatief kleine groep jongeren die zich de schuldig aan maakt en houden zich voornamelijk hier in het parkje op. En wat ze doen is iedereen die hier voorbij komt op de fiets of hier wandelt met de hond, continu jennen, beledigen, zeg maar die confrontatie opzoeken. Het is ook niet iets wat sinds kort aan de gang is, het speelt volgens sommigen al jaren. De voorzitter van de moskee zegt dat de problemen zijn begonnen met een incident met één buurtbewoner. Daarna werd het erger. Het gaat om een kleine groep jongeren van tussen de 12 en de 16 jaar. De jongerenwerkers en de gemeente Maassluis zeggen dat ze weten om welke jongens het gaat en dat eraan gewerkt wordt. Maar de voorzitter van de moskee vindt de gemeentelijke aanpak juist slecht. Nou, ik verwijt het jongerenwerk niet veel, want die krijgen een opdracht vanuit de gemeente. Ik verwijt de gemeente dat ze dit op deze manier in Maassluis hebben aangepakt. Ze zijn niet aanwezig, ze hebben geen contact met deze jongens. Dit is wat wij al 2 jaar, 3 jaar bij de gemeente hebben neergelegd. Wij denken op het moment dat de jongerenwerkers tussen de groep hadden gestaan, hadden zij veel eerder de signalen kunnen opvangen, ook vanuit die buurtbewoners. Dan hadden ze dat kunnen opschalen naar de BOA's. En die hadden dat kunnen bespreken en dan was dat veel eerder te sprake gekomen. En burgemeester Haan van Maassluis wil nog niet op de kritiek reageren. Eerst wil hij met de voorzitter van de moskee in gesprek en pas daarna komt een reactie. De politie heeft opnieuw een verdachte opgepakt in het onderzoek naar de Rotterdamse link met de Franse terreurverdachte Anis B. Het gaat om een 26-jarige man van Marokkaanse afkomst. De man zou volgens justitie hebben bemiddeld tussen onder andere Anis B. en 3 wapenhandelaren uit Rotterdam en Vlaardingen. En dit zijn beelden van toen Anis B. werd opgepakt in maart in Rotterdam-West na een tip van justitie. In zijn huis op de Burgemeester Mijnenstraat lag onder meer 45 kilo munitie voor kalasjnikovs. Bezoekers van huisartsenposten zijn tevreden over de manier waarop ze worden behandeld. Wel is er veel onduidelijkheid over hoe lang patiënten moeten wachten op hun behandeling. Dat blijkt uit een publieksenquête van RTV Rijnmond en de andere regionale omroepen. In Zuid-Holland reageerden 1500 mensen op de enquête en 80% daarvan is tevreden over de huisarts. Maar dat neemt niet weg dat 1 op de 5 ook ontevreden is en ook die horen we graag. Omdat we dingen willen verbeteren. De grootste klachten gaan over de wachttijden, zowel aan de telefoon als in de wachtkamer. Zo merkte ook Stefanie Zonneveld toen ze voor een absces onder haar voet naar de huisartsenpost ging. Je wordt ten eerste vrij langzaam geholpen als je erheen moet. Dat moet echt beter, want dan maak je een afspraak. Dan zeggen ze kom maar nu of kom zo laat. En vervolgens zit je soms een uur te wachten. Er komen allerlei mensen binnen, dan moet een secretaresse of weet ik het wat de functie is van degene die daar bij het loket zit, moet bepalen hoe urgent het is. Want op urgentie word je dan binnengelaten. De huisartsenpost herkent die klacht en wil onduidelijkheid over de wachttijd wegnemen door via schermen in de wachtkamer uitleg te geven. We hebben die schermen al wel, maar daar zetten we gewone informatie op van let op, het is een griepperiode of zulke soort dingen.
Maar dit is de informatie over de actualiteit op dat moment. En dat kost wel even wat, ik zou maar zeggen, techniek en verstand om dat op een goede manier in te richten. Maar het heeft onze aandacht en we willen graag de mensen daarin tevreden stellen. Ook aan de telefoon zijn de wachttijden lang, vindt Erika van Ravenswaai. Om te bellen vind ik het vaak om te janken. Best wel lang. En wat is lang dan? 10 minuten, 20 minuten soms. We werven nieuwe assistentes die aan de telefoon goed kunnen de urgentie kunnen bepalen. Alleen die assistentes die zijn niet breed gezaaid. Daar zijn we hard mee bezig. Maar dat duurt ook wat langere tijd voordat ze allemaal goed en professioneel achter die telefoon kunnen zitten. En meer over de enquête op Rijnmond.nl. En zometeen, hoogbejaarde tennisser wil nog niet aan stoppen denken. Dat is helemaal niet erg. Ze kunnen ook zeggen, ja, je kan er toch maar beter mee stoppen hoor. Dat heb ik nog niet gehoord, nee. Gieselande en Molenwaard gaan in 2019 fuseren. Dat willen althans de colleges van burgemeesters en wethouders van de beide gemeentes. De gemeenteraden moeten eind november beslissen, maar de voorzet voor een nieuwe fusie in de Alblasserwaard is al een feit. In het hart van de Alblasserwaard zijn na voorgaande fusies nog 2 gemeentes overgebleven. Maar die lijken in zoveel opzichten op elkaar dat een nieuwe fusie eigenlijk niet meer dan logisch is. De kracht van de kern, de eigenheid van de kern, blijft ook in de nieuwe gemeente overeind. Je blijft gewoon Lekkerlander, je blijft gewoon Otterlander of je blijft gewoon Eerwander van Noorderloos. En als we daar aan dat gevoel in ieder geval invulling gaan geven, dan komt het ook in de nieuwe setting. Dat hebben we in Molenwaard ook ervaren, dan komt het goed. Zijn collega van Gieselande, waar de gemeenteraad 3 jaar geleden zelf al aandrong op een nieuwe fusie, ziet ook geen belemmeringen. Ja, wat ik ook bij veel inwoners hoor is dat ze zeggen, ja, wij wonen niet in Gieselande of wij wonen in Molenwaard, maar wij wonen in Hoornaar of in Schaluinen of in Oud-Alblas. En dat is ook wel wat ik in ieder geval veel proef op als ik op straat ben, is dat mensen zeggen, ja, als we de goede dingen van de gemeente nu kunnen behouden, wat maakt het ons dan eigenlijk uit, zou je bijna zeggen. Regel vooral een aantal dingen goed. Een van die goede aspecten is het verlenen van service aan huis in plaats van in een gemeentehuis. De inwoners hebben inmiddels fusieervaring. Veel dorpen in het westen van de Alblasserwaard zijn al 3 keer in een nieuwe gemeente beland. Ja, ik vind het eigenlijk wel prima. Het is hier, er is hier geen gemeentehuis, niks meer. Dus voor mij is het allemaal prima. Waar ik heen moet, maakt mij niks uit. De gemeente wordt gewoon geografisch veel te groot om te passen bij het kleinschalige van de dorpen waar die uit bestaat. En zo wordt het toch te anoniem. En ook aan de oostelijke kant van de Alblasserwaard maakt het woord fusie niet al te veel sentimenten meer los. Nou ja, we hebben weinig te zeggen, want het gebeurt toch wel. Ik denk dat het helemaal niks uitmaakt. Ja, ik weet het niet, maar ik vind het toch niet zo gezellig. Ik denk niet dat echt voor de burgers er zoveel verschil in zal zitten. Het clubhuis van hockeyclub Feyenoord is dit weekend leeggeroofd. De inbraak vond plaats in de nacht van vrijdag op zaterdag. En de daders hebben flink huis gehouden. Niet alleen is er heel veel weg, de boel is ook kort en klein geslagen. Waarschijnlijk hebben ze hier, ze hebben hier het hek doorgeknipt. En ze hebben gewoon het gaas, het is natuurlijk gewoon gaas, hebben ze opgerold. Waardoor je een ingang creëert. Binnen in het clubhuis is het een bende. Ramen zijn ingegooid. De volledige voorraad met 18 kratten bier is weg. En de inbrekers hebben alles onder de curry en siroop gesmeerd. Zonde is het, ja. Je steekt een hoop tijd en energie in. Ja, het is het hart van je club en dit is het. Clubmanager en oprichter van de vereniging Paul Veldhuizen neemt vandaag de schade op. En die is flink. Dit is onze bestuurskamer. Momenteel geen kantoorartikelen meer. Laptopje, beamer, printertjes, alles is weg. Hoe groot is de schade? Ja, we schatten het op rond de 10.000 euro. Dus het is nog eens een keertje een aanzienlijk bedrag ook. Zelfs de clubfiets is gejat. De politie doet onderzoek naar de inbraak. Veldhuizen heeft zelf geen idee wie de club zoiets aan wil doen. Ja, we zitten natuurlijk in de wijk waar het niet allemaal roze geur en maneschijn is, maar... Ja, we verwachten dat doordat we juist voor de wijk zijn, dat het hier niet overkomt. Maar ja, blijkbaar zijn er toch mensen die dorst hadden. En trekken bitterballen, want zelfs de bitterballen zijn uit de vriezer gejat. Dus, wat je zegt, we zijn er voor de wijk.
Ja, we zitten hier juist om Rotterdam-Zuid mooier te maken. Nou ja, dit is dank. Zo goed als het gaat met het Rotterdamse profvoetbal, zo slecht staat FC Dordrecht ervoor. Want ondanks de overwinning dit weekend op FC Volendam luiden ze aan de Kromme Dijk de noodklok. Dennis van Eersel op de redactie. Waarom doen ze dat? Ja, FC Dordrecht is door die overwinning wel een paar punten los van de degradatiezone. Maar er zijn nog steeds financiële zorgen aan de Kromme Dijk. Wil de club op termijn betaald voetbal blijven spelen, dan zal die begroting linksom of rechtsom zal die opgekrikt moeten worden. En dus gingen wij dit weekend naar FC Dordrecht toe, naar de technisch manager Marco Bogers met de hamvraag. Is FC Dordrecht nog wel betaald voetbal waardig? Met deze begroting denk ik dat het heel moeilijk gaat worden om überhaupt zeg maar, in de Jupiler te kunnen blijven spelen. We zijn gewoon ingehaald door heel veel clubs. En dan niet alleen door clubs uit de eerste divisie, maar ook door clubs uit de tweede divisie, de hoogste amateurafdeling dus. FC Dordrecht heeft 7 ton aan schulden weggewerkt, met als gevolg dat het spelersbudget teruggebracht moest worden tot 450.000 euro. Echt schoon schip maken? Nou, dat is voor het overgrote gedeelte is dat gelukt. Het restant moet nog in dit seizoen plaatsvinden. En dan kunnen we gewoon volgend jaar kunnen we weer rustig bouwen. Een stap omhoog maken, want het spelersbudget is nu 4,5 ton, hè? Ja, 4,75. Hè, tussen de 4,50 en 4,75. En volgend jaar moet daar gewoon 75.000 tot, tot ongeveer 100.000 euro bij. We moeten nu aanhaken en we moeten nu wakker worden. En ik weet zeker dat die directie heus wel wakker is. Dat zijn ze wel. Alleen, we mogen niet te veel afhaken, want je kan nu degraderen. Ja, en straks in Sportclub Rijnmond nog veel meer aandacht voor de financiële situatie van FC Dordrecht. We hebben ook andere sporten dan voetbal, boksen en rolskiën. En natuurlijk aandacht voor Feyenoord. Dat won van Rode JC nu op bezoek mag gaan bij Fenerbahçe komende donderdag. Een wedstrijd die wordt geleid door een Zweedse scheidsrechter Eriksson, die vorig seizoen nog de finale mocht fluiten. Dankjewel, Dennis van Eersel. Jarenlang heeft hij de gravelbanen onderhouden, was lid van de technische commissie en hij controleert nu nog maandelijks het water op Legionella. Aad Koning is met zijn 90 jaar de trots van tennisvereniging Oostvoorne. En hij tikt ook nog altijd een balletje mee op de baan. Zijn 90ste verjaardag was aanleiding hem in het zonnetje te zetten. Heel bedankt dat je ook nog lang bij ons blijft tennissen. Dat is toch wel het minste wat je kan doen, om eens een keer iets terug te doen, laten merken dat je het waardeert wat hij allemaal doet. Zo, die hand. Ik ben hier zo lang al lid. Ik ben natuurlijk in de technische commissie geweest. En we hebben hier vanuit de club ook een biljart- en kaartclub. Dus ja, zo groei je er helemaal doorheen. En ik ben nogal iemand die graag onder de mensen zit en praat. Ja, dus zo werkt dat dan natuurlijk, hè. De Dik. Wat een verrassing zeg, want dan moet je even. Het doet me nogal wat zeg. Oh, het is tremendous. Ja, het is natuurlijk te pittig voor mij. Hè. Het is meestal dat ik het meeste rennen doe en hij plaatst alles, dus zij kan echt heel goed tennissen. Ja. Bij voetbalvereniging Hermes DVS deed Aad in 1947 mee aan een 8 kilometer loop. Toen werden zijn sportieve talenten ontdekt. Op een gegeven ogenblik toen liepen we daar en toen zei ik nog tegen Aad van Diest, die was vroeger de keeper van Hermes DVS. Ik zei, joh, kan het nou allemaal niet harder? Nou, dus ik ben doorgegaan en ik kwam 8 minuten eerder binnen dan de andere. En toen hadden ze door dat ik voor de lange afstand, dat ik daar talent voor had. Dan gaan! Ze kunnen ook zeggen, ja, je kan er toch maar beter mee stoppen hoor. Dat heb ik nog niet gehoord. Af en toe, als je hem te voorzichtig aanspeelt, dan krijg je hem terug om je oren. Dan moet je uitkijken. Och. Die idee was goed. En dit was Rijnmond Nieuws. Zometeen duikt 7 minuten in de Rotterdamse dance scene, die na 15 jaar weer helemaal terugkomt in de stad. Maar eerst de gouden ouwe, Ted Langebach. En gelukkig hebben we de afgelopen jaren is er weer een soort revitalisatieproces aan de gang ook. Hè. Veel kleine ondernemers zijn niet dankzij de politiek, maar ondanks de politiek zijn ze allemaal eigen dingen begonnen. Maar ja, het heeft wel een hoog droge schaamlippen gehad natuurlijk. En ik vind wel dat er wel weer veel nieuwe clubs moeten komen. Dat straks in 7 minuten. Meer nieuws op onze website Rijnmond.nl en ook op onze app. En nog een fijne dag verder.